Die komt van de Dubliners, hè? Jazeker. Welke doe je? Het slokje. Hè? Ja, hè? Ja. Kom die jongen ook nog aan? Nou, dat is al de bedoeling, Willem. Straks net waan. Ja, is nou even rustig ervoor aan en dan één in de woorden, hè, daar gebeurt het. Dat wist wel, hè? Dat wist nog wat ik, hè? Ja, absoluut. Ja. Hoe is het, dames en heren? Hey! We gaan feestje vieren met de Dublin Legends. We gaan ze even nog het woord houden, want jong spelen ze dus in Snits binnen we wat kaarten voor. We hebben bij hem Sean Fries praat lid, maar dat zit er nog steeds net in. Dus we dat allemaal lang het. Is it Dublin Legends only, or do you have more groups? And Jerry lives in Dublin. Nice to be on the road. You're going to play 3 songs. Which songs are you going to play? We're going to play, the first one is a few drinking songs for you. Sean is going to do it. It's Friday, isn't it? It's Friday, yeah. He's going to sing a lovely song called The Rare Old Mountain Dew. And then we're going to start with another drinking song where I live in the west of Ireland called The Hills of Connemara. And then we're going to finish off with an old favourite called The Wild Rover. Yep. Great. Good to have you. The Dublin Legends! Let the grasses grow and waters flow in a free and easy way. Give me enough of the rare old stuff that's made near Galway Bay. Come gaugers all from Donegal, Sligo and Leitrim too. And we're giving the slip and we'll take a sip of the rare old Mountain Dew. At the foot of the hill in the native hill, with the rocker up to the sky, feel the smoke and smell, you can plainly tell that the 14 miles close by. For it fills the air with a perfume rare, betwixt both me and you. There's only road you can take a bowl or a bucket of the Mountain Dew. A little lump, little like lump, little like little like day. Little lump, little like lump, little like day. Now learned men who use the pen never in your praises high. The sweet machine for fire and green, silver, wheat and rye. Throw away your pills at the Timberall is with a pagan Christian or Jew. Setting off your clothes and graze your roll with a little Mountain Dew. Like lump, like lump, like day. Like lump, like day. When the grass is growing, water's flowing, free and easy way. Give me enough of the rare old stuff that's made near Galway Bay. Come games on from Donegal, Sligo and Leitrim too. And we give this sip and we'll take a sip of the rare old Mountain Dew. A little lump, little like lump, little lump day. Little lump, little like lump, little lump day. Little like lump, little like lump, little lump day. Little like lump, little like lump, little lump day. Gather up the pots and the ounce in cans, the mash, the corn, the barley and the bran. Run like the devil from the excise man, keep the smoke from a rising barley. Keep your eyes well peeled today, the excise men they're on the way, searching for the mountain tape, the hills of the Connemara. Gather up the pots and the ounce in cans, the mash, the corn, the barley and the bran. Run like the devil from the excise man, keep the smoke from a rising barley. Swing to the left, swing to the right, the excise men they'll dance all night, drinking up the tea till the broad daylight in the hills of Connemara. Gather up the pots and the old tin cans, the mash, the corn, the barley and the bran. Run like the devil from the excise man, keep the smoke from a rising barley. For the butcher, a quart for John, a bottle for poor old Father Tom, to help the poor old dear along in the hills of the Connemara. Gather up the pots and the old tin cans, the mash, the corn, the barley and the bran. Run like the devil from the excise man, keep the smoke from a rising barley. Stand your ground then, it's too late, the excise men are at the gate. Glory be to Paddy, but they're drinking it nate in the hills of Connemara. Gather up the pots and the old tin cans, the mash, the corn, the barley and the bran. Run
Here's a little song you can all join in. It's called The Wild Rover. Yep. Sure. I've been a wild rover for many a year, and spent all my money on whiskey and beer. But now I'm returning with the golden great store, and I never will play the wild rover no more. And it's no, nay, never, no, nay, never, no more will I play the wild rover. No, never, no more. I went to an alehouse I used to frequent. I told the landlady my money was spent. I asked her for credit, she answered me nay. With a custom like yours, I can have any day. And it's no, nay, never, no, nay, never, no more will I play the wild rover. No, never, no more. I took out in my pocket 10 sovereign right, and the landlady's eyes opened wide with delight. She said, I have whiskey and wine of the best, and the words which she had told me were only in jest. And it's no, nay, never, no, nay, never, no more will I play the wild rover. No, never, no more. I go home to my parents, confess what I've done. I've asked them to pardon the prodigal son. And when they caress me, as oft times before, I never will play the wild rover no more. And it's no, nay, never, no, nay, never, no more will I play the wild rover. No, never. It's your turn, come on. And it's no. Great stuff. And it's no, nay, never, no, nay, never, no more will I play the wild rover. No, never, no more. Very well. Thank you. Dames en heren, de Dublin Legends. Sean Cannon, Eamon Campbell, Gary O'Connor, and Paul Watchorn. Legends, thank you very much. It was a big pleasure. Thank you. Tonight, Snake, Snits. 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 Ja. We verheugen om. In theater. Ben over het kaart voor. Thank you. See you again. Goed, de Dublin Legends. Meer informatie wordt zo even op hun Facebookpagina. En nogmaals, steeds in het theater zullen ze doen optreden. Dan komen ze hier weer eens te zien in de studio. Beginnen, clip draaien. Jawel, straks het koor met Onno Loostra. Homegrown alligator, see you later. Gotta hit the road, gotta hit the road. The sun ain't changed in the atmosphere, architecture unfamiliar. I could get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. We're south of the equator, navigator. Gotta hit the road, gotta hit the road. Deep sea diving round the clock, bikini bottoms, lager tops. I could get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me,
know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. We got 2 in the front, 2 in the back, sailing along, and we don't look back. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone, a someone, a someone, a someone. George Ezra, wie dat? Ja, we ben je nog heel druk met al je band. Nog een keer, let je een keer jaren? Oh no, let je weer jaren? Yay! Juf? Hey, Oh, dan maak ik net van razen. ik heb hier een keel, joh. Oeh. Oh, maar goed, dus doe de saxofoon mee. Ja. Daarom. En ik ging naar Klasine van der Werf. En Klasine van der Werf die had een prachtig mooi boek in de hand. Dit is ik radio, dus ik zit in mijn schreeuw. Er zit een mooie tekening onder de vak. Want de famke zit in een soort van gasprieeltje. Maar wat bjem eromheen. Man, mijn hoen. Wat mag dit voorstellen? Nou, dit is een boekje over het meisje en de magische vlasbloem. En dit is dus echt de magische vlasbloem Flassie. En dat is maken voor het Vlasmuseum in Ier. En Een echt bennenboek dus. een echt bennenboek, inderdaad. En het mooie is, Anno Loonstra ben het echt in Ier. En die had er een mooi versje van maken. En toen had er een mooi boek van maken. Ja, en ik had er een mooi boek. Ja, je foto weer het versje, hè? Ja. Nou, ik zou die even een kwart plegen, maar dat is net zo van interviews. Maar wij moeten er even reclame van maken, want het is een prachtig boekje. Wat weer de onleidingen eigenlijk? Best gewoon vregen of is er een soort jubileum of zo? Nou, we willen graag wel weer wat meer ben in het Vlasmuseum. Nou, een vlas is een beetje een saai onderwerp. Dus op deze manier willen we het weer wat levendig maken. Kun je een beetje vertellen hoe het verhaal? Het gaat over Femke en Flassie. En Femke ontdekt een hele bijzondere blom. Ze kan met bloemen praten, dus dat is sowieso al bijzonder. Ja, magisch. Ja, dat is magisch inderdaad. En de vlasblom is ook magisch, want die bloeit maar in een dij. En daarna wordt er van die vlasplant wordt er kleren maken. En dus dat is sowieso al heel leerzaam van Ben. Een beetje triest eigenlijk. Ja, dat is in het verhaal ook heel zielig. Eerst zo van, nou, die blom wordt plukt en waar is die nou? En dan gaat ze op ziek. En wat is er dan mee gebeurd? En dan komt ze er dus achter van, het wordt mooi wit lekken. Teksten ben mooi, maar de tekening, hoe dat ging, maar de illustraties. Hanna van Hatse Vlatse Illustraties uit Lout, die had de tekeningen maken. Prachtig. Ja, dat had ze heel mooi die. En daar ben ik heel blij, maar heel sprookjesachtig. Ken mensen dit aan al je nog even Ja, het is voor de mooie donkere dagen? Ja, het is bij Van der Velde in Dokkum en in Lout. En het is ook nog in Dan Waterkeep. Even maar dat even muzikaal omlijsten, hè? Ja. Hoe lang is het boek al uit trouwens? Een week, maar de Bennenboekenweek is gepresenteerd. Hartstikke mooi. Nou, blied hem er binnen. Een saxofonist, een singer-songwriter, Onno. En compleet bandkoor. Wat voor versje? Maar hij hier versje met koor niet? Ja, in een versje met koor. Ja, dat slaat echt op het boek. Het verhaal van het boek zit in het versje verwerken. En de woordskip van het boek. Ja. Mooi no. Ben je klaar van een keer wat live meidje? Onno Loonstra, maak het zissen. En bandkoor, maak het zissen? Ja, ze kijkt hier met de Dubliners, dit zijn de Jestremers. Ah, live in Noorderwin. Lieds van stik, maar net benauwd. Blauwe bledjes en een het van goud. Vlaaksblom Flassie bloeit maar kwad, maar witte jim vol wat de den hij baat. Held ze niet in his oors, daarin ben we gelegen.
net een dit beter is, we binnen els uniek. De bouwboer loekt haar uit de groen en ze wordt mij oren ont in de woen. Even rotsje en dan ja, mij z'n allen op elkaar en naar het braakhok daar. Helsen in is oos, daarin ben we gelijk. Er is net een dit beter is, we binnen els uniek. De koppen er de baas gaat wij, de bloemen we verkocht aan de weverij. Vlaaksblom, flassie is een schoendersblom, als een prachtig wit lekker komt ze weerom. Helsen in is oos, daarin ben we gelijk. Er is net een dit beter is, we binnen els uniek. Famke, Femke flintert vrij, tussen de blommen der jet ze bij. Op squallen viel ze haar net thuis, maar de blommen is ze blauw, maar mooi bij huis. Helsen in is oos, daarin ben we gelijk. Er is net een dit beter is, we binnen els uniek. Helsen in is oos, daarin ben we gelijk. Er is net een die beter is, we binnen els uniek. Er is net een die beter is, we binnen els uniek. Elsinien is oors Onno Loonstra bij juf Zwanette die les van de keel had. Maar Jim net, ging het een beetje goed of net? Ja. Ja? Hast je het boek al lezen? Nee. Hast je het boek al lezen? Ja. En wat vond je ervan? Leuk. Hoe is het? Waar bist u in? Nee, heel grapje. Hast je het boek al lezen? Ja. Ik kom uit de woorden, dat rare meisje wij. Ja. En vond je het een leuk verhaal? Ja. Het meisje en de magische vlasbloem. Zoest u dat willen met planten praten? Ja. Of dorst dat stiekenbolles? Ja. Zo. In de Magrietje of zo, dat mooie plantje. In de goeiemorgen. Ja, mooi. Zong je hem eens vaker, zo? Maar juf? Jawel. Oké. Bij muziekles. Oké. Hartstikke leuk. Goed, dank je wel. Let je mee weer. We praten straks en let er ook nog wat verjaardag van Onno Loonstra. Die zal nog een solo-nummer spelen. Dank je wel in ieder geval. Hartstikke mooi. Had alles te krijgen met het boek dat dus uit is. En daar kunnen we nog alleen op praten. Het meisje en de magische vlasbom. Dit weer het eerste uur van Noordwiel Live. Graag dadelijk. Als het klaar is bij het werk. Als de ben van de opvanghelft. Als het tijd is om eten te zieren. Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij hoe de nijs van de dij. Bert het verst, je in het verkeer. En ik draai vanzelf de beste muziek. De best ik maar best en was doe ik maar dost. Aansen van Fjouwer-Montzon. Wijstra op wij. Dames en heren, dit is uw gezagvoerder. We naderen een gebied waar we mogelijk turbulentie kunnen ondervinden. Blijft u zitten en houdt uw schoenen vast. Ook de wereldreiziger heeft het wel eens benauwd. Maar niet als hij door de douane moet. Allemaal dankzij die handige douane-reizen-app. Gaat u nu ook naar het buitenland? Download dan voor vertrek de douane-reizen-app. Dan kunt u overal checken wat u in uw reisbagage mee terug mag nemen. Belastingdienst douane. Marktplaats heeft auto's van ruim 8000 autobedrijven. Ideaal als je zeker wilt weten dat er een expert naar je auto heeft gekeken. Zoals Ab, die zijn dochter verraste met een roze Fiat 500 voor haar 18e verjaardag. Gekocht bij een autobedrijf op Marktplaats. En nu gaan ze met een gerust hart de weg op. Dus hoe je ook wilt rijden, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Aart van Snoeren is een positief elektricien, maar ook een snel schakelende social media manager en verlichte boekhouder. Als energieke chauffeur sloeg de vonk gelijk over tussen hem en zijn nieuwe Citroën Jumpy met schuifdeur op voetbediening. Een goede bedrijfswagen is als een goede professional. Die kan ook alles. Tijdens de Business Days bij Citroën profiteer je nu van 5 jaar financial lease met 0% rente en zakelijk voordeel tot €7500. Ga naar citroën.nl. Citroën. Verkoop je auto op Marktplaats. Want daar zijn iedere maand ruim 2,7 miljoen potentiële autokopers. Ga ervoor. Het begint op Marktplaats.
Snijn in Bureau de Vries. Ik heb maar 60k en die oude had ik nog haast geen malken. Maar ik hou wel goed deel door. Biologisch boer Jaring Brunia. We hebben nog tegen om oren dingen te doen. En dan is het borkje een fantastische manier van leven. Oorsborkje zonder nijdeel. Nou, het is eigenlijk te mooi om weer te wijzen, maar het kind dus wel. Snijn Alvoeren in Bureau de Vries. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Wat als een oogaandoening tussen u en waar u van houdt komt te staan? Zoals autorijden. Tijdens ons nieuwe preventief ooggezondheidsonderzoek testen onze optometristen de gezondheid van uw ogen en kunnen zo tekenen van medische aandoeningen detecteren. Zo kan een groot gedeelte van al het zichtverlies worden voorkomen. En dat voor maar €29. Kom nu naar Specsavers. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair najaarsvoordeel of kijk op grando.nl. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Kom daarom tot en met 31 oktober naar de Renault Bedrijfswagendagen. En profiteer bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dorald Megens met het NOS-journaal. In de gevangenis van Zaanstad zijn 5 mannen in de isoleercel gezet, zegt minister Dekker. De Telegraaf publiceerde video's en foto's waarop te zien is hoe gevangenen onder invloed van binnengesmokkelde drugs een feestje vierden. Dekker noemt dat volstrekt onacceptabel en zegt dat de afdelingen waar de beelden zijn opgenomen inmiddels uitgebreid zijn doorzocht. Daarbij zijn ook telefoons gevonden. Hoe de drugs en telefoons de gevangenis in Zaanstad ongemerkt binnen konden komen, wordt nog onderzocht. De elektrische scooter wordt steeds populairder. In de eerste 9 maanden van dit jaar was ruim 9% van alle verkochte scooters elektrisch. 3 keer zoveel als een jaar eerder. Volgens de BOVAG is de verkoop onder meer gestegen doordat het aanbod van goedkopere scooters met een stekker is toegenomen. En de kwaliteit wordt ook steeds beter. De opmars van de elektrische auto gaat een stuk minder snel. In de eerste 9 maanden van dit jaar was bijna 4% van alle verkochte wagens elektrisch. De gemeente Rotterdam heeft geen behoefte aan het organiseren van de Formule 1. Een lokale ondernemer wilde het racecircus graag naar de stad halen, maar volgens het stadsbestuur past het niet bij de ambities van Rotterdam als duurzame stad. Bovendien zijn er volgens het bestuur met Zandvoort en Assen al 2 circuits die de Formule 1 kunnen ontvangen. Van de 23 verdachten die waren opgepakt in het corruptieschandaal in het Belgische voetbal zitten er nog 9 vast. Onder hen zijn 2 voetbalmakelaars die worden gezien als de hoofdverdachten. Verder zitten onder andere een scheidsrechter en een oud-zaakwaarnemer van de trainer van Club Brugge nog vast. De trainer zelf is ook verdachte, maar hij is wel vrijgelaten. Naast matchfixing zou er ook zijn gefraudeerd bij de transfer van spelers in het Belgische profvoetbal. Het weer, veel zon, maar ook wat wolken. Een graad of 22 is het. Morgen wordt een stralende dag met uitzonderlijk hoge temperaturen voor half oktober. Wordt het 24 tot 26 graden. Vanaf zondag wisselvallig en een stuk koeler. Dit was het NOS-journaal. Azus, het tweede oordeel van Noorderwind live. Onder andere met Driving Back in Time. Maar ook bij de Piepkesjongens hier live in de studio. We worden Blauw Lekker Hingen. En wij spelen Azus het lekkere muziekfeest hier vanuit de Noorderwind studio. Graag gedaan, Alex. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Waarom een nieuwe cv-ketel als we toch van het gas af moeten? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over de oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. Misschien komt het medicijn op tijd, anders help ik er anderen mee. Willem heeft Alzheimer en doet mee aan ons medicijnonderzoek. Maar om dichter bij een medicijn te komen, hebben we meer deelnemers nodig. We zoeken mensen die de diagnose Alzheimer hebben gekregen. Kent u iemand
Of herkent u zichzelf? Help dan mee en ga naar brainresearchcenter.nl. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Veel Nederlanders hebben last van eczeem, acne en rosacea. Wist je dat de Staph aureus-bacterie veel van deze problemen veroorzaakt? Zoals roodheid, jeuk, puistjes en irritatie. Met Gladskin kunnen we voor het eerst alleen deze slechte bacterie doden, terwijl we de goede met rust laten. Al duizenden mensen hebben er baat bij. Lees hun reviews op gladskin.com. Gladskin is een receptvrij medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de bijsluiter. Moet je horen. Aangenaam Klassiek is weer verkrijgbaar. Slechts €9,99. Inclusief een geschenk-cd plus een cadeaukaart te waarde van €5. Shop nu in de winkels of op aangenaamklassiek.nl. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4-wielaandrijving, 1500 kilo trekgewicht, een groen A-label en met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens tot eind 2019 gratis. Dat is electric and more. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV. Nu bij de dealer vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Kom nou naar Autorachers en Auto de Boer. Jouw Frieske Mitsubishi dealers. In Frencher, Ljout, Jereveen en Oldemarkt. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Maar door de wind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorden wie live, Noorden wie live, Noorden wie live, bij Willem de Vries. Het is gezellig, lekker warm in de studio hier bij Noorderwind Live. Het waren hoeren in ieder geval met heel soort muzikale gasten. Straks de Piepkesjongens hier in de studio. Geweldig chanticoor, dus die zal nog optreden. We beginnen met Rijn Vallinga, maar die mailt me dan. Die had al een leuke Jan Meersel in de buurt van Bolzert. Ja, altijd in Bolzert eigenlijk. Maar we wieken dit keer even nu naar Leeuwarden. Is het internationaal? Ja, internationaal gaan we. Ja. Culturele hoofdstad. Nou, ik wou ook eens een keer in het allermooiste theater van Nederland spelen. En dat is in Skaaf. En dat moet blijven. Hè? Ja. Dus wat ik dan in Bolzert doe, en altijd drive-in back in time. Dat gaan we nou aanstaande zondag gaan we dat in Skaaf, Leeuwarden doen. Ja. Naast die zit Paul. Hoi Paul, welkom. Dank u wel. Ja. Dus is ik lekker in de jaren 60, 70 sfeer en altijd met die muziek of net? Zo staat er gewoon mooi. Toch wel, hè? Ja, klopt. Moest er even naar tak roeien? Ja, ik ben er even een periode tussen nu geweest. Maar, en nou werd helemaal wat dat betreft weer op staat. Super man. Hey, wat gaat erop trainen? Drive-in Back, dat is ons eigen bandje waar Paul de nieuwe gitarist van is. Onze oude gitarist, ja, die er ook nog maar 9 maanden bij zit, die moet helaas wegens ziekte afhaken. Paul komt ervoor in plek. Hier staat op de poster staan nog de Traveling Band, maar Lodi Fransen, zanger-gitarist van de Traveling Band, helaas ziek worden. Wij hebben een andere band zocht afgelopen weekend. Stress, hele weekend in de stress. En ik heb Dear Mr. Fantasy bereid om voor de Traveling Band te komen spelen. Dus wij beginnen 3 uur en een uur is 4:45, 5 uur. Dan is Dear Mr. Fantasy aan de beurt. En dat mensen nou de radio, televisie kijken en zeggen, ik goh, wat voor sfeer wordt er nou zet? Nou, een beetje echt waarom in de tijd natuurlijk, hè? Ja. Wat het greatest hits of juist eigenlijk onbekend werk van bepaalde groepen? Nou, ik weet met Dear Mr. Fantasy, dat is daar wees nou. Een hoog ja gehalte. Een hele hoop ja gehalte. Dat is, en bij ons, daar moet je heel veel samenzang verwachten. De echte 60s met de Beatles, de Search en de Hollies. Ja, dat soort de Birds. En er zijn nog kaarten, mensen. Dus kom allemaal naar Skaaf aanstaande zondag. Aanstaande zondag, mooi nou, hartstikke mooi. Paul, vroeger, waar houden het van? Wist je een Stonesman, Beatlesman of juist net? Ja, wie Beatles vooral? Ja, zeker, ja. Wat zei ze? Anders had hij er niet bij komen. Nee, hè? Oh, dat er een soort criterium ik nog. Hoeveel gangst daarin vroeger? Wanneer best je gang met spelen in worden? Toen ik een hier is 14 weer. Toen al? Toen ben ik begonnen, ja. Ja, deze jongen die gaat 41 jaar mee. Zie je dan in een Sun Beat groepje of net? Nou, dat weer van die tijd misschien nog? Dat weer van die tijd, ja. Dat neemt ze eerst zo, hè? Nee, ik ben een beetje begonnen met klassieke gitaar. En, daarna ben ik wat in de bandjes rekken. Ja. En dan had je die gitaar nog steeds eigenlijk zo op die knibbel te lezen, hè? Ja, de classic way. Ja.
Ja, dat is de houding. Hè? Ja, dat mag maar wat ze horen. Goed jongen, onleiding dus komende snijn ben je hem in Skaaf. Ja, maar Bill, absoluut de mooiste zaal die we maar bedenken kennen. Vanaf 12 uur en dan ga je hem gewoon lekker een hoog OJA-gehalte mee, meisje. Zo simpel is dat net, Absoluut waar, absoluut waar. Dat is het helemaal. Dat is het heel goed verwoorden. Ja. Je kent goed verwoord met muziek. Welk nummer ga je hem doen? Wij gaan nu Peaceful Easy Feeling van de Eagles. Ja, wij met z'n tweeën proberen. De studio is yours. Sparkling earrings lay against your skin so brown. I wanna sleep with you in the desert tonight, with a billion stars all around, 'cause I got a peaceful she can take you anyway. You don't already know how to go, 'cause I got a peaceful, easy feeling. I know you won't let me down, 'cause I'm standing on the ground. Feeling I may know you as a lover and a friend, but his voice keeps whispering in my other ear and tell me I may never see you again, 'cause I got a peaceful yes, I'm already standing on the ground. Ooh, ooh, ooh. Ooh, ooh.
Een heeg OJA-gehalte, dat is de voorspelling die we doorgaan van komende snijdt een beetje van 2 uur de Dwarrenjeppen, Citytheater, Skaaf, maar net alleen een beluwen, maar ik vol snijdt een beetje van 3 uur een hoog OJA-gehalte onder andere met Rijn en een heel soort oren muziekliefhebbers. Dekt dat een beetje de lading? Dat dekt helemaal de lading, Willem. Net stenen maar erheen. Ja, zij is het maar krijgt. Ja. Paul, dankjewel. Bijzonder is het voor mij in mij komen woest, want het is toch radio televisie, maar al je microfoons en camera's. Knap wat je hem die in. Dankjewel, het klonk fantastisch. Door ook bedankt, Willem. Super. Tot over 2 weken, 3 weken. Ik zal aan ze, kom maar goed. Ik zal aan ze een koorje deel zetten, maar ik ga eerst even achter de bar, want ik kan me niet haast. Ik moet even uitlezen. Nijweken, dat vinden we heel bijzonder, is er een eerbetoon van Doerbleker. Net met onder u, dat weet je hem in Tusken. Bruno Rummeler had eigenlijk mij nog een aantal orenmuzikanten, André Bekkers, het initiatief nam om Nijweken tijdens de visserijdag met een heel soort muzikanten eigenlijk door te eren. En dan kreeg ik André aan de telefoon. Ik zei, André, wist wat we doen? Nodig even wat meestal voor die muzikanten. En dan gaan we lekker gezellig achter de bar hingen. Mooi dan de binnenman, dankjewel. Hey. We praten straks even. We doen het lekker spontaan. Maar ik wat instrument mee. Ik zet aan wat microfoons. We gaan nog even spelen. Je luidt dat spul van Doerde op de bar. Rauwkost onder oren. Je luidt nog wat meer, is mijn naam. Voor de fatsoensrakkers. Even Doerde, wat ik dat zie. Wat herinnert die dan? Een hele humoristische man. En we een soort willen bij kunnen. Maar ik een man met een grut hart. Hij hier omtinken aan iedereen om de wereld en om zich heen. En ik een heleboel zorgen voor zijn been. Dat heb ik hem, want ik heb de laatste jaren het vooral mooi maken. Net zozeer als muzikant, maar als collega muziekmaker op de Omroep Zuidwest. En wie fantastisch mooi tijd. Ja, ik heb natuurlijk ook een prachtig met mij. Jou de microfoon maar even terug. Je herinnert je even, niet kwaad. Ja. Ik ben met Doorde ben ik heel vaak op en uit geweest. Dat we samen optraden hier en daar. Nou, ja, en prachtige dingen beleefd. Onder andere bij Wesselius in de Posthoren. 11 uur een koffieconcert beginnen en 12 uur met de laatste trein naar huis. Ja. Helemaal nuchter. Ja. Nou ja, ik kan een heel soort verhaal vertellen. We hebben natuurlijk mijn Kalers verhoor hebben wij met Doorde ook dingen opgenomen. En dat zit onder andere op die CD Ontspoord. En dat nummer wat elkaar is, dat doen wij dus Nijweken ook, maar dan bij de company. En Alco en ik ben elkaar chinkom als muzikant bij opname verdoorde bij de CD Mengde Gevoelens. En toen wie het zag van, we willen door de bellen dan. Hè? Door de zei dan van, je moet een meedoen bij ons op een CD. Van, nou, stuur me die nummers even. En dan stuurde er een cassettebandje wat kraakte en piepte. En ik koos niks wie ze worden. Ik dacht, wat voor tons spelers daar door in Gies mineur of zo? Nou bleek het gewoon gay te wezen. Ja. Maar goed, daar kwam je dan in de studio gewoon achter. En wat er dan badde, dat we heel magisch zijn. Ik zei door van, dat noemen kerst ik al even met spelen. Johan Keus die had al even de gitaar in speelt. Johan Overzet die had de bas al even gedaan. Kerst toch wel even met spelen. En dan ging je even 5 minuten bezig en dan speel je mij. En ik weet me nog goed herinneren, Alco en ik die moesten dingen inspelen op een paar heel mooie gevoelige nummers, want die hier direct, hè, heeft fantastisch mooie gevoelige nummers. En wij doen met de company een gevoelig nummer Nijweken. En dan zitten wij het Sinoorlijkorn, Alco met violen, ik met mandoline. En dan bezochten wij op die muziek die hij zong, op de tekst, bezochten wij gewoon te spelen. En het allermooiste weer, toen zei er hier een mooi lied. Dat heet Stad. Dat zit ik op mijn gevoelens. Dat is trouwens, daar hield het nog een heel oorverhaal hoor. Maar ik zal eerst dit even vertellen. Ja, dat komt straks. Maar we zien, toen zei hij, daar kun je hem ook wel even op met spelen. En toen zei hij, wat zouden we doen? Toen hebben we 2 mandolines in speeld. Als je goed luistert, dan hoor je 2 mandolines op die. Dat is geweldig. De rest komt aan om beurt. Mooi dan de binnenman. Gert Verdoerde. Nijweken dus. Hoe let en waarom. En de hele verhaal krijg nog wel in ieder geval in de rin van deze uitsturing. Maar mooi dan er ben ik. Zet je aan wat stwol dan. Want voor mij is hij hem daar erg zwitterig op elkaar. Net. Ja. Oh, de man die begint te zwitten. Ik weet het net hoor. Dat het goed komt. Goed. Wij draaien de plaat van Coldplay. En dan gaan we aan de Piepkes jongens. Hier in de studio. Van Noorderwing. Every day
Only I own it. And I feel my heart beating. I feel my heart underneath my skin. Oh, I can feel my heart beating. 'Cause you make me feel like I'm alive again. Everything you want to dream away. Under this pressure, under this weight, we are diamonds taking shape. We are diamonds taking shape. Coldplay. En we draaien het in deze aflevering dus van Noorderwind Live. Druk dwaande met de piepjes, jongens. Hoe is het, heren? Je mag nog even organiseren, denk ik, hoor. Ja, zoals gewoonlijk, hè? Ja, maar dan hebben we vast maatje nice. Hoe zit het daar? Nou, wel ongeveer. Ja. Je mag een beetje melk erop, jongen. Hè? Ja, we maar ook tegelijk eindigen, hè? Ja. Nou, ik ga lekker steen, man. Naar de volle lawaai, maatje. Want ik wil nog een keer naar Onno aan, want die wier. En ik zal het boek ik nog eens even weer pakken. Die wie in verband met een prachtig mooi bannenboek, zit er maar even bij. Het meisje en de magische vlasbloem. En dat Famke kan dus praten met planten, in dit geval met die vlasbloem. Dat is een heel prachtig mooi boek, verschijnen. Dus een week van dus presenteert. Ja, dat klopt, ja. Ja, bij bannenboeken weeken, ja. Hoeveel nummers heeft er bij Skreun? In je nummer. En het tweede nummer dat ik nou speel, dat is Skreun bij de opening van het museum. Maar dat is alweer 2 maanden ongeveer. In dat dreig of juist net om een vestje erbij te verzinnen? Nou, dat maakt riepje of zo. Dat maakt een tiert nodig gaan. En het vestje nou door is een besteend nummer. Maar daar zit nog een tekst op. Dus dat wie net zo ingewikkeld. Het andere vestje met de band, dat wie helemaal zelf betacht. Dus dat wordt dan wat langer. Mooi kleurig boek, jongen. Prachtig, mooi. Ja, zit er mooi. Ja. Mooi, dat is de best, man. Hiek de titel al vregen? Nee. Mooi, hoe heet het? Wintertiert. Live in Noorderwind, Onno Loostra! Wintertiert en het leven is weer. Al het feest zit op stal, het meeste werk is dien. Maar dus hij hard werk, dat we mij net kremen neer je. Stil maar liets bent je goed, maar net. Wintertiert en nu hij dit naar het braakhok. Alle dagen, lange dagen, hij komt stikken wet thuis.
krijgt als vlaaks. Hij is roepelen en brutsen. Stil maar liets bent je goed, maar net. Maar er komt een tier, dan is alles volle beter. Altijd eten in huis, we komen niks meer te kwaad. En het braak ook je dicht, nou ja, dat wordt dan een museum. We moeten niet vergeten hoe het vroeger ging. Neem meer vergeten hoe het verliezen wie. Dankjewel. Applaus. Ik voor Swanette. Hoi, dankjewel. Hoe is mijn stem? Mooi lip, man. Ik mag die even plegen. Ja. Dag Ben! Oh no, dankjewel. Weer fantastisch. Dan moeten we hier wezen mochten. Het boek is uit. Zo nemen we dat dan. Het meisje en de magische vlasboom. Ik liet het nog even zien. Waar kost het ook alweer krijgen? In Dokkum bij Van het Velde. Nou ja, Klassine wil het beter. Had ik dat zijn. Ja, die is lukt nooit. Ja, en dat staat ik wel op internet. Ja, kom goed. Ja. Mooi dat ze weer is. Dankjewel. Hartstikke mooi. Tot de volgende keer, jongens. Ja, dit verzin het al omtekenen. Een prachtig mooi boek. Ja, applaus. Ik zat naar de piepkesjongens te zien. Is alles klaar of net? Ja, de laatste details. Zullen we even een soundcheck doen of net? Ja. Zullen we dan eerst voor een nummer doen live? Daar begin je mee. We pakken gewoon even nu zing 1000 Miles Away, 1000 Miles Away. Zullen we het spontaan doen, man? Mooi dat we er binnen. Piepkes, zo woord. Jeugdsentiment voor mij. Mijn eerste verkering, heren. Maar ja, gang ik weer uit. Goalen. Nou, wij willen wel. Neem mij maar in het sentiment van zo wat. Piepkes, jongens. And a gallant ship and a fairing free, with a bully crew and a captain to carry me over the sea, to carry me over the sea, me boys to the moon not far away, for I'm taking a trip on a government ship 10,000 miles away. Then blow the winds and blow, and the roving I will go. I'll stay no more
Fantastisch. De Piepkesjongers uit Zwolle. Straks is er nog meer live dan hier in de studio. Maar eerst het nice. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Kom daarom tot en met 31 oktober naar de Renault Bedrijfswagendagen. En profiteer bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Slikt u vaak pijnstillers voor uw reumatische klachten? Zou u deze klachten graag natuurlijk verlichten? Atrosan-tabletten van Avogel helpen bij milde gewrichtspijn en reumatische pijn, zoals door artrose en artritis. Het is een natuurlijke pijnstiller op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt het al veel gebruikt om reumatische pijn te verminderen. Reumatische klachten? Atrosan-tabletten. Avogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Kampeerliefhebber, doe 1001 kampeerideeën op en laat je verrassen door alle primeurs en aanbiedingen. Kom naar de Kampeer- en Caravan-jaarbeurs in Utrecht van 10 tot en met 14 oktober. Jumbo is wederom verkozen door tv-programma Kassa tot goedkoopste supermarkt. Jumbo? Koop nooit bij de Jumbo. Dat is jammer, want bij Jumbo hebben we altijd lage prijzen voor producten die je dagelijks gebruikt. Ook hebben we de laagste prijsgarantie en ieder seizoen de beste aanbiedingen. Zoals Unox XXL rookworsten, 2 voor €5. Dat is het voordeel van Jumbo. Ga voor kaarten met korting naar kampeer- en caravanjaarbeurs.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Zwolle en Amerika treffen elkaar in de Noorderwun-studio straks in het komende jaloer. Maar eerst het nieuws met Tieten Science. Het Openbaar-ministerie is al zo'n van de morgen aan het wut in het proces tegen de blokkeerders van de A-Soan. Het komt justitie maar de eerst in de 34 verdachten. Maar voordat het zover is, dat justitie te doeken hoe ze daar die eerst komen. De rol van alle verdachten wordt nog eens bepraat. Ze zijn intussen bij de laatste. Dat is Jenny Douwers uit Drachten, die onder andere verdacht wordt van opruiing. Hajo Bootsma, die volgt de zaak. Wat zei justitie over de rol van Douwers, Hajo? Ja, ik wil eerst even op wat oorsprong komen, want alle verdachten binnen al behandelen. En hier krijgt het Openbaar-ministerie zijn van dat ze net geen zullen voor jildboetes. Maar ja, dat betekent dus dan dat het meer in de richting geen zullen van taakstraffen. Nou, ik heb niet eens toen ik de boete te doen, de laatste wie dat het zijn een van de verdachten in steeds van 120 uur werkstraf, 60 uur werkstraf eerst geworden zal. Dan waarom te komen op Jenny Douwers. Nou, Jenny Douwers wordt door het Openbaar-ministerie wel heel duidelijk zien als een van de grote oorstichters van de protestdemonstratie. Ze wordt verdacht onder woorden van opruiing. Ze heeft op Facebook de oproepdienst van mensen blokkeerde, boel. Ze is dat doel op oorsprutsen door de politie. En daar komt dan het verwijt benam van het Openbaar-ministerie bij. Ja, je bent er op oorsprutsen door de politie. Je gaat het verwijderen, maar ondertussen ben je gewoon trok in mooi. Ja, die opruiing. Mooi dus het oproepen om toch te blokkeren. Nou ja, en dat vindt het Openbaar-ministerie een kwalijke zaak. En daarom zeggen zij echt haar als een van de grote oorstichters. Nou, de eerste is dan dat zij niet alleen een gevaar opruiing veroordeeld wordt, maar het ministerie vindt ook dat zij veroordeeld worden met voor een rol in de blokkade en dus het opkeren van de demonstratie op de A-Soan. Nou, de officier van justitie, Hajo zei het al, is intussen dwaalde maar het eerstje van alle jaren straffen zien die 34 verdachten. We komen zo gauw als mogelijk maar een geervetting daarvan. Burgemeester Marga Waanders van Dongerenriel had voorafgaand onder de landelijke intocht van Sinterklaas in Dokkum Indië contact voor met de stichting Nederland wordt beter, Kik Oud Zwarte Piet en de Nederlandse Volksunie. Dat had ze net dienen om ze oer te heljen om naar Dokkum te komen, zou de Goal Media melden, maar om te achterheljen als ze komen wonen. Nevens Waanders had elke niet in het rug om te demonstreren, maar je moet als gemeente dat wel in het voor weten, want dan kun je erop taarrieden. De burgemeester had daarom in het voorcontact zocht maar meerdere partijen die het in het verliezen op wat voor manier ik belutsen west bij de intocht van Sinterklaas. Op de Valeriëstraat in Ljouwert ben van de middag 2 auto's op elkaar botst. Hoe dat gebeuren is nog net duidelijk. Er zijn 2 ambulances oproepen om eerst te helpen te Jan. En graaidboeren die hebben het druk deze dagen, want ze helden de laatste snee gas van het land. Dat is heel ongewoon voor oktober. Maar boeren lieken ons alle de Vries uit de Sol, die zijn er wel heel blij mee. Ja, van die produceren is de kwaliteit van het gas vrij goed. En we kennen er van die echt wel wat mee. Het zomer hebben we snee minder krijgen door de droogte. Nou, dan komt dit er nog bij. Dus dit is een hele welkome aanvulling met dit prachtige waar, want we kennen het prachtig binnen.
Het is zeker prachtig waar. De voorspellingen zeggen dat ik dat het nog even zou blijven. Joet hebben in elk geval zinnen en 22 graden. Morgen een record warmte, 22 graden op de eiland, 24 of 26 graden op het festival. Er is een soort zinnen morgen. Snijn is er kans op Rijn. Het wordt dan tussen de 19 en de 23 graden. Het is vrijdag, dag 5 van de Week van de Veiligheid. De week waarin ondernemers elke dag een tip geven hoe je je werkomgeving beter voorbereidt op criminaliteit. Vandaag Jacco, manager van de Jan Linders supermarkt in Gennep. Tip 5. Laat al het personeel een veiligheidstraining volgen. Want dan weet iedereen hoe ze moeten reageren op agressie of geweld. Meer tips? Bekijk ze allemaal op deweekvandeveiligheid.nl. Zelf een auto leasen? Dat kan zorgeloos en voordelig bij James Autoservice. Met James Private Lease rijd je al een Peugeot 108 vanaf €194 per maand. Kijk voor deze en andere modellen op jamesprivatelease.nl. Ook daarom ga je naar James, het alternatief voor de dealer. Prijs op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. In de Gelderse streken beleef je de grootste avonturen. Bezoek de leukste kindermusea in de regio Arnhem en het Rijk van Nijmegen. Of ontdek de meest spannende kastelen in Rivierenland. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Wil je de allerlekkerste pannenkoeken van de hele wereld proeven? Kom dan naar regio Arnhem en het Rijk van Nijmegen. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Wat als een oogaandoening tussen u en waar u van houdt komt te staan? Zoals autorijden. Tijdens ons nieuwe preventief ooggezondheidsonderzoek testen onze optometristen de gezondheid van uw ogen en kunnen zo tekenen van medische aandoeningen detecteren. Zo kan een groot gedeelte van al het zichtverlies worden voorkomen. En dat voor maar €29. Kom nu naar Specsavers. Opel heeft nu Bepaal het zelf lease. Dat is private leasen en heel veel zelf bepalen. Of je je huidige auto inruilt voor cash of niet, bepaal je zelf. Of je tijdens de looptijd je kilometers naar boven of beneden bijstelt, bepaal je zelf. Of alleen jij erin gaat rijden of ook de buren, bepaal je zelf. Sluit je het contract online af of liever bij de Opel-dealer? Ook dat bepaal je zelf. Sterk staaltje Opel. Profiteer deze maand van een korting tot €1200 op je totale leasebedrag. Bekijk de actie op opel.nl. We gaan eens terug met onder andere optreden van Chastity Brown hier in de studio. De Piepkesjongens, koorts zit je kleer. En we gaan natuurlijk fruitje op het eerbeton van Doerenbleker. Dat doen we net alleen in dit horen, maar ook in het lijst horen. Dat zal er wat optreden worden. Ik ben al je muzikanten. Dat is grappig. Wat is die herinnering aan Doeren? Mijn herinnering aan Doeren is dat hij in het begin, eind jaren 80, met jaren 80 begon hij te spelen. En dat weer bij ons op een voetbalclub in Jobbeke. En dan kwam er mijn gitaar met 5 snaren aan. En toen zei hij, die laatste snaar nooit zetten. Nou, ik zei, ik ga zetten een nieuw setje voor die op. En na de tijd ben we altijd goed bevriend. Ja. Hele hechte vriendschap, zijn we vaak? We komen 5 keer in de week bij hem. Van het job gegeven naar staren. Gek idee dat het er net meer is. Hè? Ja, het is gewoon leegte. Het is een gemis. Ja, die is meer dan de oren. Hè? U doet een beetje in Friesland. Ja, nou, dat is wie uw eigen doerde. Ze namen me mee. Gerrit, dat gevoel is toch een beetje uw doerde. Ja, dat zie ik wel. Ja. Hij weer uniek, hè? Dat de enige die op deze specifieke manier muziek maken en mooie gedichten maken. Hè? Die vond ik altijd geweldig, zijn gedichten. Ja. Doerenbleker? Ja, Doerenbleker. Als daar we zitten, dan willen we er met groot worden. Hè? En jij bent een boer op positief bedoel. Ja, ik zou zeggen, de Smitstraat die is nou sieloos, hoor. Ja. Dus dat is heel jammer. Maar ik heb de eerste gitaarlessen van Doeren gekregen. Gezien eerst het basgitaar gekocht van Doeren. Gang dat wat subtiel trouwens, die lessen of niet? Ja. Het is anders doe je. Ja, nou, wees al, daar heb ik Doeren. Je hebt hem zin. Nee, dat ging nog heel goed. Hij had wel geduld. En daar trof hij ook de andere kant van Doeren.
doe er wel, weet je wel. In de zittingjes na de tijd en zo. Dat, ja. En wat iel eten? En de geur kan ik me nog herinneren. Als ik er binnen kwam, zo'n deur drinkt de geur van vis en zware shack. Had hij een omroep spelen, dan hier ik altijd vis mee. Goed, ja. We praten straks verder over het doeren. Wij gaan eerst, kist Ariane de Groot hoor? Nee. Nou, komt van Samar. Oké, nou hartstikke mooi. In Boedelonk is haar Ariane Grande, is er. Some days things just take way too much of my energy. I look up and the whole room's spinning. You take my cares away. I get so overcomplicate. People tell me to medicate. Feel my blood running, swear the sky's falling. I don't know if this shit's fabricated. Time goes by and I can't control my mind. Don't know what else to try, but you tell me every time. Just keep breathing and breathing and breathing and breathing. No, I gotta keep on breathing. Just keep breathing and breathing and breathing and breathing. No, I gotta keep on breathing. Sometimes it's hard to find my way up into the clouds. Tuning out, they can be so loud. You remind me of a time when things weren't so complicated. All I need is to see your face. Feel my blood running, swear the sky's falling. I don't know if this shit's fabricated. Time goes by and I can't control my mind. Don't know what else to try, but you tell me every time. Just keep breathing and breathing and breathing and breathing. And now I gotta keep on breathing. Just keep breathing and breathing and breathing and breathing. And now I gotta keep on breathing. Geen idee. Ariane de Groot, ze nemen altijd een beetje achter de schermen. Vies van Ariane? Ja, prachtig. Vooral achternaam. Ze komen het zo wat, toch? Ja, zo waar. Ja, leuk. Ja, leuk mees. Ja. De stem van Maaike de Jong. Leuk dat je er weer in best. Hoe is het? Ja, best. Ik reken al even zo'n maand lien dat ik je voor het laatst weer. Jeetje. Ja, want het is druk bij mijn opleiding en werk. Ja, naast mijn werk doe ik een opleiding tot cognitief gedragstherapeut. Ja. Dus dat vergt een soort van je vrije tijd. Ja, kreeg, ja. Maar voor alles goed dus. Ja. Beetje zwitterig van de griepje ook nog. Ja, klopt. Nou, dan kijk die hongersteek. Nou, misschien die ze heersen wat 3 weken duren. Dus ik zit op 2, dus ik heb al een week. Dus, Nee, de zwitbaar. Ja. Druk aan sporten. Nou, dus even niet. Of even net. Even net, inderdaad. Nee, en die studie, het is nou een lang supervisietraject nog van 12 heel jaar. Maar dat is te dwaaien. Ik kan nou wat hier te meer te komen. En dat is mooi met de camera op. Max, we hebben een leuke vlog. Leuk is de best. Heren, hoe is het? Mooi, de piepjes jongens. Ja, ach ja. Ik ben even een van de accordeonisten daar. Hoe lang speel je, man? Nou ja, ik zit er een iedere straai bij, maar de man ben langer bezig, heb ik het idee. Maar dat weet ik niet kreeg. Wat jong je uit generaal? Is het wisselend of alleen de Chantisch? Ja, wat Iers. En wat Frieske nummertjes. Ja. En wat langs gewoon wat Hollandstalige smartlapen. Nee, die moet er ook wat in. Ja, je moet een beetje sfeer inbrengen, hoor. Ben je nou echt de baas of net als dierige? De baas? Nou, Jut zeker hoor. Maar streng ik ben ongeveer tot onder de pauze ben ik de baas. Hij is waar mijn muziek instuderen. Maar de hint van de koorbelt is wel heel duidelijk van na de pauze. En we nemen even een slokje in de pauze. Dan mag ik gewoon even zelf bellen. Dus die is dan hou ik me stil. Welk noem ik iemand van? Wij jongen nou, ik wil een slokje had. Weer eerder in de woorden. Daar ben ik helemaal voor. De piepjes jongens! Wie eerder in de woorden, maar uit mij door de kelden, daar zeg ik wie
centen en ik kocht ze thuis bij Alsje. Ze zijn mijn leven jongen, heel liever bij de broer. Maar u komt man dat van me zijn roep gaan het miljoen lekker ding ding roepen aan. Het zogeratterij, het zogeratterij, een slokje vol ik aan. Als voor en uit de likken, kom ik op les op hoezen. We zitten hier bij mij en die leien in de hoesten. Maar kusken zoon en achter, stil is je bij de kwartel. Ik haal de minor herder naar het roken, die de trek voor lekker ding ding roepen aan. Het zogeratterij, een slokje vol ik aan. De inhoud van de spanning, de oren van de dochter. Maar ik kan toch niet sneller rijden, gekje bij de rochter. Want zo ik daar verstieren, in de wedstrijd mij zien vodden. Maar ik zit in de tit, doet mij een bonkel onder voeten. Lekker ding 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 aan. Het zogeratterij, een slokje vol ik aan. Het zogeratterij, een slokje vol ik Hoe bijzonder weer dat de Dubliners in de eerste oren zitten, jongen. Dat weer prachtig. Weer pad, hè? Prachtig, ja. Ja, ben toch de man die dit skreun had. Die mij wel wegkomen. Ja, hè? Ja, dat vind ik echt, ja. Hoe vond jou dat? Dus je hem live liet een beetje. Jo, doe maar niks te zeggen. Ik ben nu praat. Ik ben de enige Hollander in het koortje. Oh, maar we kunnen wel een beetje Hollands, hoor. Je meent het. Ik speel me net blokkeren hier. Oké. Ik zal je met het volgende horen, dames en heren. We gaan aan de Chastity Brown. Hoe de blokkade sprutsen. Er is een rechtszaal gaande, al 3 dagen lang. Er is uitspraak en het laatste nice der hoer. En nog van Hajo Boortsma. Ja, de eerste die ik ben nou krijg bekendmaken of de eerste ben bekendmaken. Jenny Douwers is nou een taakstrafeerske van 240 uren en 3 maanden celstraf onder betingst. Een van de verdachten gaat het om een eerste van 6 maanden cel. Hij krijgt een wat heger eerste in verband met een eerdere veroordeling. En bij alle oorverdachten gaat het om werkstraffen tussen de 120 en 150 uren. En dan ben er een peer bij die wat een mindere rol spelen. Die zijn haar is een taakstrafeerske van 80 uren. Ik kom aan bij die, ja. En dat weer Hajo Boortsma over de straffen die er u deelt binnen in verband met de blokkadezaak. Je merkt het is gezellig. Did you ever been in a music show with a choir like this? No, I haven't. Do you like gospel choir music or not? Yeah, I grew up in Tennessee, which is really big in gospel choirs, and I loved it. It's what taught me how to sing. Okay. Oh, is that the reason? Dit is de stem van Chastity Brown. Ze speelt het jong in de aardenplaats op het beeld. Who's the guy next to you? This is Luke Enyart. Hi. Nice to have you on the show. Thank you, man. How big is your tour on this month? I just finished the UK portion of the tour, so in total it's a month long, and so Luke and I still have another week and a half to go. Okay. Only Holland or other countries here? I guess we're going to Switzerland tomorrow, and I didn't realize that until yesterday. Okay. And then in Holland and Belgium. What kind of places do you play in if you are in the UK? Are it big venues or just the pubs? Or how do you play there? It varies from listening rooms to clubs and stuff. You always touring? I feel like I am, yes. Kind of music gypsy. I live on the road, most certainly. Yeah. And in America, of course, always on the road? Or are you more in Europe? No, I tour America quite a bit, and Canada as well. So I'm home only sometimes. Okay. You released an album, not this year, but last year, isn't it? Yes, the new record came out last summer, Silhouette of Sirens. Beautiful title. Thank you. What do you try to tell? From the whole album or just from the title? Both, maybe? Well, essentially it's about just different... In one way, it's about different types of heartbreak.
which is not always like someone that you've dated or been in love with. There's different ways that we all experience the world, and so I just try to tell stories about things like that. About your feeling and the world. Lots of feelings about the world. Always beautiful musicians, yeah. You're going to play 2 songs. What are the titles? The first one we'll play is the opening track to the album, which is called Drive Slow. The second one we'll play is called Colorado. Live in Noordwien, Chester de Brown. Drive slow. I don't really wanna miss what is even happening. One can only gaze. Drive slow. I don't really wanna miss what is even happening. One can only guess. All my life I was afraid of everything, and I wouldn't touch what was beautiful to me. Now I'm pulling close, so close enough to see the silhouette, the sirens that's been calling me. Drive slow. I don't really wanna miss what is even happening. One can only guess. Drive slow. I don't really wanna miss what is even happening. One can only guess. Middle of nowhere, nowhere to be found. You pull the car over, put your feet on the ground. Yeah, you turn the music up, and yeah, you turn it up so loud. Oh, I can see what you want to do, but do it now. You know, I wanna see you letting go, wanna see you live it out, wanna see you take the bottle, throw it to the ground. I wanna see you laugh it over, wanna hear you sing it out. What you want, you can do it now.
What is happening? One can only gaze. Drive slow. I don't really want this. What is even happening? One can only gaze. This next one is called Colorado. I was driving through the mountains of Colorado. Good to get to be there tomorrow. Ain't slept a week and 3 damn nights. That's the way it is when you're living this kind of life, you know. I got broken strings on a steel guitar, and I'm banging that thing at a small town bar and gold. And the life that you see now is wrapped up and turned out. It's the one I will follow. And the light that you see now is wrapped up and turned out. It's the one I will follow. Waited all the way down to Tennessee. We was running out of gas, we was running out of steam, you know. Well, I felt face first back there in the dirt. I was crying like a child, but I wasn't really hurt, oh no. I was 3 feet away from the love of my life. I was holding my breath and I'm holding on tight, you know. And the light that you see now is wrapped up and turned out. It's the one I will follow. And the light that you see now is wrapped up and turned out. It's the one I will follow. And the light that you see now is wrapped up and turned out. It's the one I will follow. And the light that you see now is wrapped up and turned out. It's the one I will follow. Driving through the mountains of Colorado. Good to get to be there tomorrow. Fantastisch. You are great. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Chastity Brown, jong in de Arenplaats. Orde Bultziel. Sjog even op de site. Probeer misschien eens even een hinder te bellen, want misschien ben je er nog kaart voor. Thank you, thank you, thank you. My pleasure. Thank you very much. I hope to see you again. And it was great. Thank you very much. Yeah, thank you for having us.
Chastity Brown dus. Je hoort in deze aflevering van Noorderwien Live. Wij gaan er even uit met het Nijs. We praten straks even over de Deaf Americans. Johnny Cash. De Voskaf zullen optreden. We hadden de Piepkesjongens nog. En we beginnen met een aantal muzikanten. Nog even, doeren het goede eerbetoon. Ja, Nijwieken is het echte eerbetoon van de Migge de Wolfeste Fabriek. Met een heel soort leuke gasten hier in de studio. Graag dadelijks. MS is een ongeneeslijke en zenuwslopende ziekte. Lichaamsfuncties kunnen zomaar uitvallen. Je weet nooit welke. En wanneer. Alles is onzeker. Behalve dat iedereen het kan krijgen. Laat mensen met MS niet aan hun lot over. Word collectant. Meld je aan op mscollecte.nl. Het scheelt me een hoop poetswerk, voornamelijk in de badkamer. We hebben geen kalkaanslag meer. En tevens het niet meer verkalken van het binnenwerk van onze apparatuur. Aquacel. Geen kalkaanslag meer en heerlijk voor de huid. Aquacel.nl. Cel met een C en dubbel L. Word collectant. Meld je aan op mscollecte.nl. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4-wielaandrijving, 1500 kilo trekgewicht, een groen A-label en met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens tot eind 2019 gratis. Dat is electric and more. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV. Nu bij de dealer vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Kom nu naar Autoraggers en Auto de Boer. Uw Friese Mitsubishi dealers. In Franeker, Leeuwarden, Heerenveen en Oldenmarkt. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Clemens Peters met het NOS-journaal. Tegen vrijwel alle 34 Friezen die terechtstaan voor het blokkeren van de A7 vorig jaar zijn taakstraffen geëist. Tegen de vrouw die opriep tot de actie is behalve een werkstraf ook 3 maanden voorwaardelijk geëist. Het Openbaar Ministerie eiste tegen 1 verdachte een celstraf van 6 maanden vanwege een eerdere veroordeling. De 34 blokkeerden de snelweg om te voorkomen dat actievoerders tegen Zwarte Piet zouden demonstreren bij de landelijke Sinterklaasintocht vorig jaar in Dokkum. Volgens het OM zijn de feiten te ernstig om alleen een geldboete te eisen. Vrouwen moeten voorzichtig zijn met het online kopen van de anticonceptiepil. Dat zegt minister Bruins in reactie op het nieuws dat de meest gebruikte anticonceptiepillen voorlopig nog slecht te krijgen zijn. Met de apotheker zoeken naar een alternatieve is veiliger dan online kopen, waarschuwt Bruins. Al sinds begin vorige maand is er een tekort aan grondstoffen voor het produceren van de anticonceptiepil. Minister Bruins kan niet zeggen wanneer de voorraden weer op peil zijn. De elektrische scooter wordt steeds populairder. In de eerste 9 maanden van dit jaar was ruim 9% van alle verkochte scooters elektrisch. 3 keer zoveel als een jaar eerder. Volgens de BOVAG is de verkoop onder meer gestegen doordat het aanbod van goedkopere scooters met een stekker is toegenomen. En de kwaliteit wordt ook steeds beter. De opmars van de elektrische auto gaat een stuk minder snel. In de eerste 9 maanden van dit jaar was bijna 4% van alle verkochte wagens elektrisch. Ronald Koeman denkt dat Oranje best kan winnen van Duitsland in de Nations League-wedstrijd morgen. De bondscoach zei op een persconferentie dat in de wedstrijd tegen Frankrijk het niveau af en toe al goed genoeg was. Als we dat langer kunnen vasthouden, zijn we in staat van Duitsland te winnen, zegt Koeman. De wedstrijd tegen Frankrijk werd vorige maand wel verloren met 2-1. Het weer. Veel zon, maar ook wat wolken. Het is een graad of 22 en dat is een historisch record voor deze dag. Morgen is ook een stralende dag met uitzonderlijk hoge temperaturen voor half oktober. Het wordt 24 tot 26 graden en ook dat zou een nieuw record zijn. Vanaf zondag wisselvallig en een stuk koeler. Dit was het NOS Journaal. Asus, het laatste uren van Noorderwien Live en dat er nog nice is vanuit de stad loopt in verband met de blokkadeacties en de uitspraak vanwege de rechtbank van Jemen, dat natuurlijk ook. Maar in ieder geval de Voskafs, we hadden Piepkesjongers, Chanticoor, een lekkere rockband hebben we dus in de studio en Doer de Bleker. We bedenken hem op uw manier. Dat is rommelig, maar met inhoud en een heel soort gevoel. Graag en dadelijks. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutem. Friesland had 2 zeegemalen, 2 IJsselmargemalen
treien spuislozen, haast 1000 poldergemalen en 5600 stuwen. Het is begonnen met groepen boeren die zeggen van ja, ons land is te nat. Wat gebeurt er met een Rijndrip als die in Friesland deelkomt? Nou, ik vind het mooi om boeten te werken. Ik ben echt een boetenman. Dus in het grootste gedeelte van mijn werk speel ik boeten na. Tiesje, kwartier voor Seizen bij Omroep Friesland Televisie. Dat je de douche niet meer hoeft uit te drogen. Dat vind ik heerlijk. Echt, het gebruik van zeep is stukken minder. Aquacel. Geen kalkaanslag meer en heerlijk voor de huid. Aquacel.nl. Cel met een C en dubbel L. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Kom daarom tot en met 31 oktober naar de Renault Bedrijfswagendagen. En profiteer bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vreemde maar het weekend van de door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uren van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat wordt muzikaal, dat wordt gezellig. We gaan ook nog even vooruitblikken op een leuk evenement met de Deaf Americans. Zit ik er maar even bij. Dat is echt realiteit. Nice realiteit. Hier in Leeuwarden. Uitspraken, zaken, blokkades. En Simone Scheffer. Ja, en ik sta nu boeten de rjochtbank, want boeten de rjochtbank is het denk ik drokker als erin. Hier staan, nou ja, wat zou ik zeggen, zo'n 100, 150 mensen. En dat zijn mensen die vooral sympathisant binnen met de vertochten die Joet de eerste inskrekt de eerste in haar jaren. En dat varieert van 80 uur werkstraf naar van Jenny Douwers die het meeste kregen 240 uur werkstraf. Die het er ik nog 3 mannen onder voorwaarden bij kregen, gevangenisstraf. En iemand 6 mannen cel als eerste. Dat is nog net de straf die ze krijgen. Maar hier boeten is het een drukte van belang. Jenny Douwers die het even naar boeten west, die waard op een bepaalde manier huldigen. Dat wie een en al media eromheen en mensen die eigenlijk die media, ik weet net zo graag erbij hebben, want ze zijn een peer die hebben van die linkse, nou dat. En ja, hier stiet Bigleaks Arend Glas. Arend, als die zit maar in Frieske vlaggen. En wat is de actie? Nou, wij willen de blokkeerder straks het onder de riem stekken en duidelijk maatje dat het Friese volk eigenlijk achter hun stiert. Maar waar is het Friese volk, Arend? Nou, ik denk dat iedere weldenkende mensen in Friesland hier uiteindelijk gewoon achter die actie staan. Ik bedoel, die actie is op een goede manier uitgevoerd. Er is geen geweld bij gebruikt. Die in principe natuurlijk inzetten als een ludieke actie om ze nou ja, te vertragen. Uiteindelijk ze stilstoen. Nou, dat is ik net zo raar. Bij de jouwe wie op dat moment natuurlijk al die wegwerkzaamheden. Dus zou het willen daar überhaupt net rieden. Ja, nevens de riochter en de officier van justitie kon je daar gewoon 130 rieden. Dat is best wel hut. Ja, dat koeien wel. Maar dat willen er op dat moment überhaupt net rieden. Want bij de jouwe wie een snelheidsbeperking van 70 volgens mij. Dus, maar daar gaat het net om. Waar het uiteindelijk om gaat is dat zij vertraagd binnen op wijs naar Dokkum. En uiteindelijk het natuurlijk burgemeester Waanders. Die uiteindelijk, dat is degene die natuurlijk de kwade genius is. Die hier die discussie vieren we nou even net. Het is meer dat Jim nou deze actie doggen om de mensen die het nou krijgt de eerste kan jet hebben. Tussen de 80 en 240 uur werkstraf. Om die te stipjen. Ja, zeker. Want dit hier, mijn symbolische strafhouding wordt kent. Ik bedoel, als het OM nou van nou de streep trot trekt en iedereen die maar enigszins in deze buurt komt gewoon een taakstraf van jou, oké, prima. Maar weet je, ik vind gewoon heel spietig dat je gewoon mensen als voorbeeld stellen wordt die dat net verzinnen. Er zit niks kweers in iedereen die hier terecht zit. Helemaal niks.
En daarom stiet onder oren Arend Glas hier voor het gerechtsgebouw. Intussen gebeurt er nog van alles. Ja, hier stiet een donkere jongeman die uit Zoetermeer nevens mij kwam is om de Zwarte Pieten blok of de Azaan-blokkeerders te stiepjen. Want hij zei, ik ben gewoon met Sinterklaas en Zwarte Piet opgegroeid en ik heb er geen moeite mee. Dus die is hier. Ik was sympathisant. Het is hier druk. En soms een beetje gespannen, maar over het algemeen, ja, ze hebben er, ik wil wel plezier aan, heb ik het idee. En dat weer Simone Skeffer. Was het volgende, dat kunnen al via de site natuurlijk op friesland.nl. Wij zullen er straks bij Wijstra bij nog wijdwijdig omdenken, Oen Jaan. En natuurlijk ook nog Friesland Youthbuis op televisie. Het volgende, mocht er al wat gebeuren daar nog, dan brekken we natuurlijk in dit programma, want dan gaat het nice gewoon voor. En in tussentijd gaan wij toch leuke zaken, zoals muziek. Hoi. Hoi. Sjoerd van der Werf. Sjoerd van der Werf. Jouw dochter weer. Ja. Aan het begin van de middag. Geweldig, hè? Klaasine, prachtig boek. Maar noem maar je het verhaal zelf door. Noem ik het verhaal zelf uit, want het is 50 jaar geleden dat Johnny Cash in St. Quentin het beruchte concert joeg. Ja. En er was een groep in Nederland, dus Deaf Americans, en die had nog een tribute concert jouwt terug Nederland heen, en die komt volgende week sneun in Den Bosch, in de Kruiswei. In de Kruiswei. Nou, mooie koord net. Hè? Dus, het is een fantastisch band. We houden ze te gast hoor. Ik had toevallig van de week contact met ze hoor. Ze zitten nu verjoerd al groot vol. Maar ze komen in maart weer naar Friesland. En dan spelen ze eerst in Noorderwien. Bij deze dus even. Maar de Deaf Americans. Bijzonder goede band, ik. Ja, het is een hele bijzonder goede band. En nou ja, goed. We hebben ze nu op dit moment al in op YouTube show. Ja. Maar ja, dat wordt een bijzonder jongen. En de meesten zijn natuurlijk altijd welkom. Ik zeg jongen, er zijn al heel veel kaarten verkocht. Maar er kennen we een keer bij. Ja, die cruisen wij meteen vol. Ja, die cruisen wij met vol, want het is een prachtig concert. En dan wordt met een broezen. Dan wordt met broezen, ja. Ja, dat is de bedoeling, een beetje achter de Kruiswijk-concerten. Toch? Wat leven in de brouwerij, hè? Ja, absoluut. Want, en verleden weekend zouden we zien met de Payback Show, maar de uitbaters, Hendy en het Zeert. Die hadden wat met Johnny Cash ook, hè? Die hebben even helemaal even de spelen, dus wat dat echt even playbacked. Ja. Jackson, nou het was geweldig. Het was een prachtige mooie. Ook al de Jackson. Ja. Maar verdere nummers ben natuurlijk, gaat zijn mooi. En St. Quentin natuurlijk, dat bloot natuurlijk vooral voor uw leeftijd. Hè? Ja, het is voor dat is geen dingen. Ja, maar het is iedereen is tegen welkom en ik vind het hartstikke mooi dus dat zij in Friesland komen en dan ik toevallig nog in Den Bosch. Het Maat Broers krijgt het zijst. Mooie muziek. Waar begint het Nijweken? Nijweken, de dwarren manier om 8 uur, dus €15 intree. Nou, wat wil je nog meer? En mooi, Anna. Kruiswij, dan wordt net stenen, maar erin de Deaf Americans, Johnny Cash, de hele Janne. Dan kent je mooi hier, want het is een fantastische band. En Johnny Cash dit natuurlijk voor hemzelf. Dank u wel. Familie van der Werf. Ja, dank u wel. Straks gaan we terug met de Voskops, maar die zullen we nog even kwart soundchecken. Dus hebben we een plaat. The nights by the water, she's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants her life for a baby, all on her own, no one will come, she's got to save him. She tells him, ooh love, no one's ever gonna hurt you love, I'm gonna give you all of my love, nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. And hard to carry. They said too young. What are you thinking? They told her to choose. She chose to use her heart and keep him. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep all the gold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh love, no one's ever gonna hurt you love.
she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Yeah! So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Clean Bandits, jawel, heerlijk gepraat. Samen even op in deze Noorderwiel live studio, geweldig. Ik zal even naar het publiek. Hij me dan een beetje hebben? Hoi! Hebben ze een beetje herrie, jongen? Ja! Ga ze al horen? Want de Voskofs die al nevens mij trekken hetzelfde nummer te spelen. Oh, dat is net helemaal weer. Oh, wie vreeg je steeds op het nummer te soundchecken. Ben je een beetje tevreden nu? Ja, super tevreden. Mooi dat we hier binnen. Ja, ik vind het te kijken je weer binnen, jongens. Hoe lang besteed je eigenlijk al als band? Oh, al die verschillende samenstellingen. Ja, dat wisselt nogal bij hem, hè? Herman en Klaas en ik al 24 keer bij elkaar. Ja. Dus en Jaap is erbij komen en dan volgens wat wisselt. En is het ook gewoon de Voskofs of de Voskofs Grodzemors? Ja, ik ben ook bij de Voskofs. Oh, ja. En Wold Shuttle West en van alles en nog wat. Ja. Ja. Wat ben je plannen voor de komende jaren? Of hem gewoon geen plannen lekker spelen? Lekker spelen, rammen. Ja. Zat je hem krijgt niet in? Ja, precies. Ja, jongens, even een oorstafje die handel leren. Goed, ja, kom goed. Je hem gaat 12 nummers achterkomen. Welke je hem doen? Wij gaan eerst beginnen met welke zondag moeten we doen? Doensje. Ja, en dan vogelvrij. De studio is voor hem, de Voskofs! Op een vreemde joen, op het dier verdoven. Ja, dan komen ze vanuit het hele noorden. En daar komen ze zoeken toe. Want het is dat mooi, een mooi te broodje. Nu bij de Flevo. Nu bij de Flevo. Op de doetje. Mooi te boven. En als het schaap dan onder horen vliegt en de stier begint te jaaien. Dat is een in de echte vuur. Oh, zo mooi, ze winnen de ronde aaien. Nu bij de Flevo. Vader boven op een kooi en dan komen ze vaak.
Ja. Hier heb ik gelijk terug, maar voel vrij. Heerlijk. En het goede nieuws is, ze komen straks weer om te spelen. En praten we nog een piepvol met de Voskovs. Na je weken, André Becker, doe maar een heel soort oren muzikanten zullen door de eer doen. Eerbetoon voor Doer de Bleker. Ja, Doer, wat een man, hè? Ja, dat was er een. Ja, machtig. Hoe gaat het weer de skok voor jou? Doest jij dus dat net met wie? Nou, best. Ik weet net waar ik wie, maar het heeft me heel lang erg dwars zitten. Ja, zeker. Volgens mij het Bruno belde mij inderdaad. Die zei het, Doer is overleden. Wie doerde voor jou? Vroeger als kleine jongen, volgens mij als baby, kreeg ik al hering van hem. En ik ben eigenlijk, hem echt heb leren kennen is in de winkel. Ik heb 5 jaar bij hem werkt. Ja, dan ben je naast visverkoper en vakman, want dat wil je ook deuren. Want hij leerde alles, fileren en alles deden we. Maar ook artiest wezen, want ik begon toen ook al wat met gitaarspelen. Maar je waren ook als frituurbakker waren je ook artiest. Want er gebeurde van alles in die winkel. Dat kon ik niet benoemen, jongen, wat er allemaal gebeurde. Je moest ook artiest wezen tijdens het hering fileren. En het ging elke dag anders en gek. Ja, mooi. Je kunt improviseren, je had gewoon een gitaar omhang. Welk nummer is het dan? Een van mijn favorieten, dat is opdroegen aan mijn echte maten. Doer de Bleker. Ben je echt een goeie maat was. Maar do vielst mij zo teugen, gaan die weg, weer eens waarom. Dan ontdekst die grote leugen, die 100 gulden, die ik daar leende, interesseren mij geen bied. Dat rotgeld, dat mast houden, ik zou zeggen, jongen, niet. Maar een ding, dat ik daar gaf, ja, dat
dat neem ik weer om. En dat is mijn vertrouwen, ook gafst er toch geen donder om. Ze zeiden vaak, stoen hufter waast. Maar ik dacht, dat valt wel wat met. Want mijn mem het vaak zeit dat iedereen op goede kanten het. Ik gaf die de voordeel van de twijfel. Doe zei dus jong, doe bist niet maat. En achteraf denk ik vaak, dat waar alleen stom praat. Ja, slijmen, dat kost goed. En mooi praat, dat is toch genoeg. Maar daarvoor waren het nog veel te vroeg. Wij waren maten, de dik en dun. Wij zakten met z'n beiden vaak deur. Ons denken, dat bleek een liek. En wij zagen vaak dezelfde kleur. Had ik een meid, geen probleem. Want dan kreeg ik die spetter van dij. En in de tent sliepen wij met z'n drieën. Dat was normaal, voor die en mij. Maar ineens worden sto een ander mees. Do leekst ouwer als die ouwe heer. En wat wij deden, was sto vergeten. Blijkbaar waast wij zelf toen weer. Aan alle kanten maakte het mij zwart. Want do zelf, do waast al hier nog goed. Dat bent toch streken, waar of niet? Die alleen een hufter doet. En misschien kom ik bij teugen. En zeist, hoi ouwe vriend. Maar dan zeg ik, do is die die zijn titel nooit verdient. André Begger eert uw Staverse held. Zo maak ik hem er wel neer met Doer de Bleker. Straks praten we en spelen we nog in verband met dat eerbetoon van Doer de Bleker. Maar eerst het nice. Mevrouw, mag ik u wat vragen? Ja. Heel goed. Dat is inderdaad een van de keuzes over orgaandonatie in het donorregister. Maar kent u ook de andere? Nee. Dit heeft u eerder gedaan. Maar behalve ja en nee zijn er ook andere keuzes. En als u wilt weten welke, dan kunt u kijken op donorregister.nl. Oké, dankjewel. Graag gedaan. En welke keuze u ook maakt, leg hem vast op donorregister.nl. Doe ik! Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Kom daarom tot en met 31 oktober naar de Renault Bedrijfswagendagen. En profiteer bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het is Bra Party bij Hunkemuller. Krijg nu de derde BH gratis of de tweede voor de halve prijs. Ook op hunkemuller.nl. Kampeerliefhebber, doe 1001 kampeerideeën op en laat je verrassen door alle primeurs en aanbiedingen. Kom naar de Kampeer- en Caravan-jaarbeurs in Utrecht van 10 tot en met 14 oktober. Jumbo is wederom verkozen door tv-programma Kassa tot goedkoopste supermarkt. Jumbo? Koop nooit bij de Jumbo. Dat is jammer, want bij Jumbo hebben we altijd lage prijzen voor producten die je dagelijks gebruikt. Ook hebben we de laagste prijsgarantie en ieder seizoen de beste aanbiedingen. Zoals riplappen, 500 gram voor €3,99. Dat is het voordeel van Jumbo. Ga voor kaarten met korting naar kampeer- en caravanjaarbeurs.nl. Snijn in Bureau de Vries. Ik heb maar 60 kei en die oude had ik nog haast geen malken. Maar ik hou wel goed deel door. Biologisch boer Jaring Brunia. We hebben nog tegen de oren ding te doen.
En dan is het borkje een fantastische manier van leven. Oostborkje zonder nijdiel? Nou, het is eigenlijk te mooi om weer te wijzen, maar het kind dus wel. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Het Provinciaal Landschap werkt dagelijks hard om de natuur nog mooier te maken. Daar profiteren niet alleen de planten en dieren van, maar wij ook. Kom daarom ook naar de Week van het Landschap, van 13 tot en met 28 oktober. Ruim 100 activiteiten door het hele land. Kijk op weekvanhetlandschap.nl. Natuur. Mooi dichtbij. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4-wielaandrijving, 1500 kilo trekgewicht, een groen A-label en met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens tot eind 2019 gratis. Dat is electric and more. De nieuwe Mitsubishi Outlander PHEV. Nu bij de dealer vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Kom nou naar Autoraggers en Auto de Boer. Jouw Frieske Mitsubishi dealers. In Venture, Ljout, Jereveen en Oldemarkt. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Als is nog een liedje dat er in Noorderwind live met een soort muziek gezelligheid in de studio. Maar eerst het Nijs met Dieter Seijens. In de vertochten van de Azaan-blokkade vlieden hier bij de Jouwer bin taakstraffen en in ieder geval een celstraf eerst vanwege het blokkeren van de Gruttediek en het zinhouden van een demonstratie. Jenny Douwes van Drachten krijgt tot het onjustitie leidt de maximale taakstraf van 240 uren en ik nog 3 maanden celstraf onder betingst. De eerste kwamen na een urenlang requisitoor van 2 officieren van justitie. Verslagjouwer Hajo Bootsma die eerst bij de rechtszaak. Ja, Hajo, een soort verschillende eersken taspitst op de rol van elke vertochte, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat voelt mij wel op dat er heel botjoen is naar wat een rol is van een bepaalde vertochte. En hoe belangrijk is die wie in het geheel. En wat je heel duidelijk zien kon in de eerste van de officier van justitie, wie dan ik dat degene die de grootste rol hier een hegere straf eerst kregen. De wie die kregen de jaren eerst van 6 maanden cel. Vanwege ik een jeddere veroordeling. Dat wie dan de Zwitserse straf, maar voor de rest kwamen dus op werkstraf van Del. Mensen die iets, die een heel, die mooi roen, zou ik denk het best omschrijven. Die kregen een eerst van 80 uren en voor de rest varieert het eigenlijk van 120 uur te mooi, 180 uren, sinds ik het even nu ben hollen, 100 of 150. Dat ben ik even kwijt. Ja, het binnen in ieder geval een soort. En Jenny Douwes die jaren dus 240 en 3 maanden celstraf onder betingst. Nou, ze kwamen op een gegeven moment, want na het voorlezen van de eerste kwamen ze naar Boetenta, hebben we jet van ja, wat is die reactie erop? Daar woezen ze nog niks precies, omdat ze toch eerst al wachten voor wat de advocaten vertellen. En dat is wat er nou gebeurt in de zittingscel achter u. Ik zal even van de Goortes aan het woord. Uitname van de 34 van de 44 vertochten. En daarna komt dan Jenny Douwes. Daarna komt dan Barbara Klunder. En die viert het woord namens een van de oren vertochten. Ja, dat gebeurt er dus nou op dit stuit in de jochtcel. Boeten, daar wie ik het in een oren aan of net haaien. Dat is ik even best. Ja, dus denk ik dan nog heel tijd. Als het een beetje jerk is. Zeker, ja. Nou, de Groezemoes is van een aardige groep mensen die je nog zit. Ik denk een 250 man. Die zijn ook aan op een oproep van onder andere Arend Glas en van Wout Zielstra en van Saaie Herre Brinkman. Die hebben zijn van, ja, mensen komen naar het Zeiland, dan willen wij daar toch Jenny Douwes en alle oren mensen die als vertochten te boek stingen en het onder de riem stekken. Die verzin je type. Nou, daar komt een hele groep achterom. Er wordt ballen uitdeeld, knippelballen in verband met vreed, merk. Wordt er een verband met knippelvreed. En dat neemt vrij gretig uitrek. Het is eigenlijk een groot verskaat om mensen die een keer zien komen. Ik spreek niet eens een donkere jongen. Die vond het allemaal wat opheffen om neer. Die zei van ja, ik heb er nooit last van het hele gedoog om Zwarte Piet heen. Er is iemand die wedstrijd een keer tegen me zei, hey Mim, shit, daar is Zwarte Piet. Hij zei, ik heb mijn schouders ophellen. Ja, als dat alles is. Ik vind het allemaal wat betrokken. Wat ik wel opvallend vond, ik spreek Ater de Jong. Hij was de directeur van Toomba, onder andere in Ljout, het antidiscriminatiebureau. En die zei van, wat een grote kolder dit. Het hier makkelijk ook in, had die man, Juster, en dan doelt er op de mensen van Kick-Out Zwarte Piet, zijn niet van jongens, we willen praten. Dan laten wij je een filmpje zien van hoe wij discriminatie ervaren. En dan moet je hem vertellen over de Friese cultuur. Door er een fles Berenburg bij en kleer. Dat vond ik op mezelf wel een opvallende uitspraak van de oud-directeur van Centrum Toomba, het antidiscriminatiebureau. Nou, de opbreng wordt wat grutter nou. En dan is de verwachting dat Assen, om een uur is 4 of 5. Ik denk dat de Westkost wordt of
als de zitting misschien wel man die vierde gaat. Dat Jenny Douwes dan op de schouders van Wout Zielstra gaat. De sterkste man van Nederland, van Friesland, vanzelfs ik dan. En nooit het half gaat. Het half van Justitie krijgt wat verderop. En daar een soort van huldiger wordt voor haar rol in deze hele zo'n blokkade discussie. Het verhaal is nog net u dankjewel voor nou Hajo Boots, maar we bleven het volgen via Hajo verzels. En zat er al saai op dit stuit in de rechtbank on het wordt Tjalling van der Goort, de advocaat van de meeste verdachten. Burgemeester Marga Waanders van Dongerediel die had voorafgaand onder de landelijke intocht van Sinterklaas Vlietenier in die contact met de Stichting Nederland Wordt Beter, Kick-Out Zwarte Piet en de Nederlandse Volksunie. Dat had ze net dienen om ze oer te heljen om naar Dokkentat te komen. Ze had gewoon media melden, maar om te achterheljen als ze komen wonen. De Waanders had elke keer in het recht om te demonstreren, maar mag je dat wel in het voor weten, want dan kist hij er op tarrieden als gemeente. De burgemeester had daarom in het voorcontact zocht naar meerdere partijen niet in het verliezen op wat voor manier dan ik belutsen west bij de intocht van Sinterklaas. Bij werk in het centrum van Balk is juster een haast volslijn intact skelet voen. Elke dag komt het skelet uit de middeleeuwen, maar dat wordt nou onderzocht door een archeoloog. De vindst is op zichzelf net een verrassing, omdat er een oud begraafplek in het werkgebied van het Haskeplein in Balk ligt. De rest ben niet tussen samelen en worden onderzocht door een fysisch antropoloog, zodat dat heet. Het skelet krijgt daarna een nijrestplak. En kruidboeren die hebben het druk deze dagen, want ze heljen de laatste snee gas van het land. Dat is heel ongewoon, want we zijn al oktober, maar boeren liekers Ale de Vries uit Tersol, die ben er blij mee. Ja, van die trodde is de kwaliteit van het gas vrij goed. En we kennen van die echt wel wat mee. Het zomer hebben we snee minder kregen, door de droogte. Nou, dan komt dit er nog bij. Dus dit is een hele welkome aanvulling met dit prachtige waar, want we kennen het prachtig binnen, Helly. Het waar dan. Het is simmer, maar zinnen, een matige en vrij krachtige zuideestelijke wind en een temperatuur van een graad of 22. Morgen wordt het een stukje warmer, dan is 22 graden op de eiland, maar wel 24 of 26 graden op de verste wal. Snijn, dan hebben we kans op Rijn, het wordt dan tussen een jongetje en de 23 graden. Man, dan is het hier maar de warmte, dan wordt het 16 graden. Waarom een nieuwe cv-ketel als we toch van het gas af moeten? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over de oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. All-inclusive ertussenuit? Kom naar Woenderland Kokar, net over de grens bij Arnhem. All-inclusive genieten van verschillende restaurants, bars, een bowlingbaan, geweldig pretpark en een mooie omgeving aan de Rijn. Boek nu op woenderlandkokar.eu de beste deal. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Een verblijf bij Woenderland Kokar doet wonderen. Boek nu op woenderlandkokar.eu. Als hardwerkende vakman kun je wel eens een extraatje gebruiken. Kom daarom tot en met 31 oktober naar de Renault Bedrijfswagendagen. En profiteer bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000. Inclusief een gratis laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €99 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. En welkom bij het laatste jaloeren. Nou, wat is het? 20 minuten van Noorderwien Live, het muzikale dwarslijn voor Friesland. Natuurlijk, het Nijs gaat voor. Zeker dat het gaat over die blokkadeacties. Maar wij straks nog de Voskos hier in de studio. Ja, ik rie mee tussen wat muzikanten terug. Ja, mooi nog. We hadden de Piepkesjongens hier nog in de studio. En we gaan natuurlijk nog hoe door de bleken. Nije weekend zaterdag wordt die eerd mijn grote eerbetoon. Een heel soort muzikanten zullen dan richting de visserijdagen gaan. Ik vreeg het iedereen maar even. En kon die door de bleker. Ja, ik heb een paar CD's mee spelen en ik vond dat een hele gevoelige man eigenlijk. Ja, hier een clown natuurlijk, maar daar zit een hele wat zwaarmoedige man achter. Een ruwe bolster. Ja, een heel sympathiek, warm mens eigenlijk. Ja. Mooi dat hij zo eerd wordt. Ja, zeker. Dat is het zeker burg. Ja, zeker. Ik ga even naar meneer Koster. Hoi. Ja, dag Willem. Door de bleker. Ja, dat is wel een beetje ingewikkeld, maar ik ken hem eigenlijk. Ja, ik ken hem wel, hè. Maar net, ja, met de muziekwereld zat het publiek. Net persoonlijk, nee. Ik ben volle jongen, dus deze man. Ja, dus, ik heb geen cd's. Maar Veskes, Rauw, sprutsen die jongen als muzikant. Ja, wat ik ken wel, ja. Maar wat ik al zei, ik ben net een hele grote kenner.
Gerrit, we gaan muzikaal eren nou ook. Welk nummer? Een nummer wat Welko en ik op een cd op mij spelen. Als het regent, dan gaat zij de stad in. Live in Noorderwien. Ze loopt al jarenlang te vechten om te ontsnappen uit haar rik. Maar ze weet dat dat niet lukt, want haar huid die is te dik. Ze sluit erop in haarzelf, ze zit muurvast in haarzelf. Haar lief, dat is zichzelf. En zelf is zij cipier. En als het regent, dan gaat zij de stad in. Want dan kan geen mens haar tranen zien. En als het regent, dan gaat zij de stad in. Want dan kan geen mens haar tranen zien. De stilte van al jaren woekert nou als een orkaan. En waar als eerst de zon scheen, daar is nou donkere maan. Ze zit op schuil in haarzelf, ze is verdwaald in haarzelf. Haar leven is een doolhof en daar komt zij niet meer uit. En als het regent, dan gaat zij de stad in. Want dan kan geen mens haar tranen zien. En als het regent, dan gaat zij de stad in. Want dan kan geen mens haar tranen zien. En al haar oude vrienden ziet ze als een hoge muur. Probeert ze bij die muur te komen, dan is ze bang voor het vuur. Ze zit in het moeras, tot haar nek in het moeras. En wie houdt haar hand vast? Anders komt ze er niet uit. En als het regent, dan gaat zij de stad in. Want dan kan geen mens haar tranen zien. En als het regent, dan gaat zij de stad in. Want dan kan geen mens haar tranen zien. En als het regent, dan gaat zij de stad in. Wauw. Wat een eerbetoon. Doe het, Bleker. We gaan even oppluggen en dan komen er weer nieuwe muzikanten. Want na week zaterdag komt erbij. Dan komt er het echt eerbetoon met een heel soort oren muzikant. Voskos, wat ben je plan, jongens? Wat al je worden? Ja, Platen, Ziggo Dome, wereldtournees. Kom maar op. Ja, hè? Ja, zeker weten. Nee, maar je wisselde wel eens van bezetting, maar dit is het voorlopig wel. Dit is het voorlopig wel, ja. Dat is wel de bedoeling. En nog concrete plannen, ook gewoon wat ik al zei, lekker spelen. Lekker spelen en kom maar op, ja. Nou, ik vind het te gekken. Dus boeken. Oké, vertel. Ja, nee, Facebook en het is al wel bekend. Voskos, mijn V. Mijn V, 2 V's. Waar is die kop, joh? Die is van een co, hè? Ja. Heb die altijd mij of niet? Dat is Dasha. Dasha? Dasha Voskov. Laten we het molken, jongen. Dat weet ik niet meer, is van mijn tijd. Nog één nummer, helaas jongens, maar de volgende keer buiken we het er weer in om. Welke game dan? Maaike. Voskos!
Wauw, te gek. De Voskovs. En ze zijn wel via Facebook en de site te vinden. Dankjewel. Alsjeblieft. Dankjewel, man. Tot de volgende keer. Ja, dat is zeker de volgende. Dankjewel, jongens. Hartstikke mooi. De piepjes, jongens, mij al vast. Hier een beetje herinneren, dames en heren, van het koor. Krijgen we aan een mooie muzikale uitsmieter. Ik heb nog even André daar. Jim kan nog vast even soundchecken, André. Eerst even naar mensen kunnen geld doneren. Ja, nou zie je, de 20e, dus volgende week hebben we dat concert. Alles is belangeloos. Dus de muzikanten krijgen uiteraard niks, de techniek net en alles. Wij proberen daar via Facebook een donatiepagina van te maken. Dus daar wordt op doneerd. Als het goed gaat en er wordt nog meer doneerd, dan gaat dat ik naar een goed doel en dat is Doe een Wens. Okay. Dus daar gaat het heen. Hoe laat? Waar mogen we wijzen? De haven hè, van Warken, visserijdagen, dus het is midden in de stad. En dat begint om 11:08. En tot een uur of 10, tenminste, of we het in de hand houden kennen. Maar denk het nou? 50 muzikanten. 50? Ja, ik heb zo'n papiersje en ik moet presenteren, dus dat zal wel een hele klus zijn soms bij de les te houden, die man en vrouwen. Nou, vrouwen? Ja, daar ben ik. Ja, ben ik. Diepe boeging voor dat je me doorgaat en ik denk dat het doet alleen maar eer om door. Zullen we nog hier noemen door? Zeker. Goed, ik ga even naar Johan Jukkers, de Horeman steed je nog. Ik ga nog even naar mijn naamgenoot Willem Doerde. Wat voor herinnering had je daar hoor? Nou, Doerde, ik ken hem gezond begin 80 jaar. We hebben Rauwkast een mooi spelen. En wat nou jij wie als er eerst bij u op het trouwerij spelen had, of dat weer het hooppraat niet dat ik mooi speel, zo weet ik niet meer. En Rauwkast hebben we opgenomen. En verder, ik ben toen in die tijd nog een keer wat mooi voet geweest. Ik een keer naar het Sjerkje op de Kloe, dat wie op zich ik prachtig. Dat was een feest van de Friese studentenvereniging in Omutens. Nou, dat weer alle vaandels en vlaggen en officiële dingen. Nou, dat viel wat als extreem beruchts gedoe. Er zat gevoel hier erbij. En toen zie je mijn oren op de fretten en op een gegeven moment weer de zaak leren mooi. Kwaadje in de jukebox en oude bieders zijn in de machinaal naar Jaap Kijkgrond. Ja, ik short voor. Man, we zijn aan het improviseren. Geen lekker spelen. Doch hem de eer hoor, dit er verzinnen het. Tegen bij tegen. Hartstikke mooi. Dit is het voor Doeren. Luie Jan, het slakken in zijn bloed. Hij is het rare dikke stront. Jan is altijd moed. Het dak dat lekt al wekenlang. Jan, dit ken niet meer. Lieve schat, wat jammer nou, bestel maar beter weer. Luie Jan, het slakken is zijn bloed. Hij is het rare dikke stront, Jan is altijd moed. Tot etenstijd leidt hij plat. Na het eten sluur of hij nooit slapen had. S'avonds zit hij in het donker, de lamp die is kapot. Hij zei vrouw, ik wil verhuizen, en nu is dit wordt te krot. Luie Jan, het slakken is zijn bloed. Hij is het rare dikke stront, Jan is altijd moed. Normaal komt er nou een solo. De een doet wel, de ander niks, iedereen zijn meug. Maar één ding kan ons Jan heel goed. Hij snurkt als een zeur, luie Jan, het slakken in zijn bloed. Hij is het rare dikke stront, Jan is altijd moed. Buurman zei, wat is dat nou? Nooit wat doen en toch een zwangere vrouw. Een kratje bier, dan lacht hij om, hij het het zomaar op. Maar wees wat heel vervelend is, hij bemoedt van dat gedop. Luie Jan, het slakken in zijn bloed. Hij is het rare dikke stront, Jan is altijd moed. Jan is altijd moed, het slakken in zijn bloed. Dankjewel. Man, diepe boering van Doeren en diepe boering dat je hem van Mickey wijzen won in deze heerlijke chaos. Dank u wel jongens. Dank u. André Nijwijk Satri, hè? Hey! Hoe is het met de piepjes, jongens? Hey! Vertel even.
Nou, sure, wij hebben een plaatje opgenomen, 10.000 Miles Away. Dat versje hebben we al zongen. Maar er staan er volle meer mooie nummers op. Vertel. En ja, een daarvan die hebben we ook al zongen, dus ik wil een slokje hebben. Maar wij hebben ook een heel speciaal nummer en dat wie Mulf Kintyre. En dat wil we nou graag jongen. Daar jet eigenlijk een doedelzak bij, maar Piet zijn doedelzak besteekt. Nee. Dan houdt het op. Ding lek? Ja. Dus, maar wij komen nou met Mulf Kintyre en uw plaatje, als er mensen binnen dit u nog vaker die jaren willen. Ja. Nou, het kan. Hoe moet dat? Nou, dan moet ze even contact hebben met de piepjesjongens woord. En elke niet in zijn woord, die weet wel hoe je bij de piepjesjongens komen moet. Heren, ik vind het fantastisch dat we weer de vreed uit. Nou maar hier, geweldig game gong. Mulf Kintyre, ik zocht even naar Martijn. Er staan alle microfoons, ik zocht een Toema. Ik zocht Dolf. Dolf, staan alle microfoons, je hebt hem. Piepjesjongens live in orde. Nee, dat is aan die microfoon. The sea, my desire, is always to be on Mulf Kintyre. Far have I travelled, and much have I seen. Dark distant mountains, his valleys of green. Past painted deserts, the sunsets on fire. They carry me home to the Mulf Kintyre. Mulf Kintyre, home is rolling in from the sea. My desire is always to be on Mulf Kintyre. Swing through the heather like deer in the glen. Carry me back to the days I knew then. Nights when we sang like a heavenly choir. The time and the time of the Mulf Kintyre. Mulf Kintyre, oh mist rolling in from the sea. My desire is always to be on Mulf Kintyre. And tears in the rain still take me back where my memories remain. Flickering ember grows higher and high as they carry me back to the Mulf Kintyre. Mulf Kintyre, oh mist rolling in from the sea. My desire is always to be on Mulf Kintyre. Mulf Kintyre, oh mist rolling in from the sea. My desire is always to be on Mulf Kintyre. Geweldig. De Piepjesjongens uit zijn woord. Mulf Kintyre. Er is wel een site, er is wel Facebook en even oorspreken naar de cd. Dankjewel! En tak me, je komt maar eens weer om. Dan krijg je wat meer koffie. De koffiemachine weer kapot. Helaas jongens. Dus volgende keer beter, oké? Bij deze. Dit wie nog weer live!